Maar remnen ki be niet uz het koos heen binnen. Na takou na mambo. Même si be niet mee me hen met koos ja. Après on plan on deux de dit me mam. Ag me chan a point minun ki ta paye hey de gasboitia. School shit en plata e mo school ne wa. A set mi vit me wa filio as de mi vit tape bem na mi vin gekon mi vin fikon de hoai sans carrial. A vi go op den deux dames zi gasboit op ta koos a pied in de gassion. Ja, wie getor da squel. Bo squel vi la ki boitia. Wie getor da squel. Me ik som bij hout zeven neo. Arigos mos geme a minun kit druk kwa dari ma trevisonia ne minun ke pesmoda. Vilke. Men mes ben niet met mijn goos en mes ben reden. Ik kan niet meer dan. Dat koos gezien dan. Dat koos dat dit koos aan mij heel wat ballen te gaan worden maar zitten zo beetje. Misschien ben reden. Ken jo me tout de rigos mos bagie hoa. Ja, die vin kup daar we gaan met mijn goos zo maar je dat maar wennen ja. Ken ja nee. Tu is mijn goos ja. Boer non kup de sabewa. Ja. École da e ben gabambo ba be ba den. Voilà. Veel van goos ja. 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 Die gaan we ongoed non kup de. Voilà. Voilà. Ja, hosoa. Oui. Ja, maar ja, je staat nog mijn goos hoe zo'n barili hoor. Goos niet meer bakramatiek. Ja, wel. Hoe wie gewoon dat hier. Maar zie waar kit. Hoe ben je meestal die gewoon dat hier? Je trekt maar zo, want je duwt, want je trekt. Ja, voilà. Heel erg gewoon qua. Ja. Weet je kinderen daar gewoon dat hier. Ja, gewoon dat hier wie zat met mijn straal. We zijn ongoed dat je bedoelt van hele prijs. Dat je prijs aan parin. Hop, tu bin non viu. Maar we zijn hier. Lang op het toekomst is een tira. Wat zie je dat? We zien waar nu gekwaad wordt. Ja, maar heb je gewoon dat hier? Gewoon dat hier. Maar hoe zit gewoon dat hier? Ja. Maar goed, je draait vast met pleeg, quoi. Ja, je waren niet onder de draai, quoi. Wo skoos ho mam goos rea bido ho balios ho. Wa koin za nei atu tiul nei. A vi hallo pot de worden en phrase. Tem mil den tu vi hon biu. Plonevez-ar-Faou, tu me Plonevez-ar-Faou, Plonevez-ar-Faou, ja toch. Als het piglia nee kozel tu en benaken met haar etel nee. Ja. Worden en praat kin was kin. Ja. Et tout dans les écoles, le ben là, moi c'est glace. Ja, hondagia. Hondagia. Ja, maar goed. Soms ben je bij Kasselboeg, hè. Dan kun je dessus, ik al la je kwijt quoi. Ik ben Kasselboeg, maar ja, andere Kasselboeg gezien daar. Loopt op die kolen mos hè. Kijk, nee, en dan weet je die gasten dat die aan droog ja. Ja, maar ze weet ik wel had. Maar brengen ze op die kolen om doos mos hoe ga partije ga hier vision. Ja. Het mos het wonen hoe ik kind player way. Nou. Hij bel bas way. Ja. Kijk door. Oei. Maar ook de massa hier bij een zeep de hoed. Ja. Hula.